21 februari 1937. Mijn laatste onderzoek als detective. Ik en mijn kuchende partner zijn op zoek naar de moordenaar van mijn vrouw. Detective Benjamin. 4 jaar ken ik hem al. En zijn vrouw. Sinds hij Mary leerde kennen, is hij anders. Hij kiest voor de hoer in plaats van mij. Hij is beter af zonder huil. Ik weet niet wat we hier doen. Hij vermoedt niks. Dus ik heb geen idee wie hij denkt dat zijn vrouw heeft vermoord. Je bleef altijd mijn partner, Jimmy. Maar je had nooit aan mijn vrouw moeten komen.